nooit meer haar wassen of nooit meer borstelen. Oh, ja, ik vind nog een frietsaus. Kijk, en er zitten dus de kipnuggets, oh, die moet er al bijna invallen. En dus ook bitterballen. Hey, superleuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Vandaag hebben we weer een hele leuke video voor jullie. Want wij gaan lekker naar de McDonald's toe. Ja, daar hebben we echt wel weer zin in. Ja. Het is alweer eventjes geleden van mij. Ik weet helemaal niet hoe lang het geleden is. Wij zijn sowieso toen nog voor Zeeland er naartoe geweest. En daarna weet ik het niet meer. Dat is 3 weken geleden. Oh, in Utrecht trouwens. Dat is, dat is helemaal niet heel lang geleden. Oké, we zijn vorige week nog. Laat maar. We zijn hier gewoon. Ja, het is helemaal niet heel lang geleden. Maar ze hebben wel iets nieuws. Want ze hebben nu van die bitterballen. Oh, gewoon echte bitterballen. Ja, en volgens mij hebben ze die al ooit eerder gehad bij de McDonald's. Wist je niet. Nee, ja, dat dacht ik. Ik dacht dat ze al ooit eerder hadden. Maar in ieder geval, wij gaan dus naar de McDonald's toe. We zaten nog te twijfelen. Gaan we naar de Subway? Gaan we naar de KFC? Want ik wil ook echt nog een keertje naar de KFC. Maar ik had echt zoveel zin in McDonald's. McDonald's dus we gaan is wel gewoon lekker naar de McDonald's toe. Ja. Ja, dus we zien jullie daar weer. Ja. En dan met frietsaus. Menu? Ja, menu alsjeblieft. Medium? Nee, groot. Frietsaus en wat voor drinken? Ijsthee alsjeblieft. Wij hebben besteld, het ging een beetje mis, want we wisten niet hoeveel saus je bij je mixbox. Ja, en toen was het echt zo, idee. En wat nog meer, en toen ging het een beetje mis. Maar ja, waarschijnlijk hebben we nu echt heel veel saus besteld. Maar we gaan het gewoon zien. We zien het vertellen. Ja, precies. Ik ga eerst mijn gordel los doen, want mensen kunnen er altijd niet tegen als ik eet met de gordel aan. Ja, wat is dat gezegd? Ja, dat snap ik ook hoor. Ik heb dat ook wel. Dat is ook eigenlijk raar, met de gordel eten. Ik vind het ook veel fijner zitten zonder gordel. Ja, precies. Maar we hebben dus allereerst allebei drinken. Een ijsthee. Vroeger nam ik nooit ijsthee bij de McDonald's. En nee, maar ik vind hem hier echt wel lekker. Ja. Oh, net mijn tanden gepoetst. Oh, dat is dan fijn. Is hij even dan niet is zo hij lekker. Niet zo lekker, nee. Maar ja. En dan gaan we nu het eten uitpakken. Het is best wel veel. Ja, best warm. En het is heel warm, ja. Ik heb hier allereerst al 2 friet. Ja, we ik hebben heb er zoveel zin in. Veel sausjes. Ja. Even kijken. Ik heb hier al een frietsaus. Heb je er 1 daar? Ik heb er 1. Oh, ik heb ook 1. Ik dacht dat we er nog meer hadden. Nee, dat ging mis, want zij dacht dus dat. Ik weet niet, de sausjebestelling ging niet helemaal goed. Maar dat maakt niet uit. Maar we hebben dus. Deze, dus gewoon frietsaus. We hebben barbecue saus, zoetzuur en chili mayo. Want hier kreeg ik ook een tip over dat dat heel lekker is met friet. Ja, hebben die niet al ooit geprobeerd? Volgens mij, nu ik hem zie, wel. Maar volgens mij vond ik deze echt best wel pittig. Ik kan wel tegen pittig eten. Ja, dat was het. Nee, zaten deze ook niet bij die chicken tenders? Die chicken swipe, volgens mij. Ja, dat is een box. Ja. Ja, precies. Oké, maar heb jij daar ook die ene nieuwe box? Hier zijn allemaal sausjes. Dit is de burger. Oh, deze is zo lekker. Maar jullie weten dat ik deze heel lekker vind. Maar echt zo lekker. Deze. Oeh. Kijk, en er zitten dus de kipnuggets. Oh, die er al bijna invallen. En dus ook bitterballen. Bitterballen. Alleen, ik weet helemaal niet of er nou mosterd bij zit. Volgens mij kon je die er ook bij vragen. Oh. Ik denk niet dat wij dat hebben gedaan. Nee. Zullen we allereerst beginnen met een bitterbal? Is goed. Alleen, wat voor saus? We kunnen er ook frietsaus bij doen. Ja, ik denk dat dat op zich wel lekker is. Oké, wacht. Ik ga er even eentje openmaken. Nee, het zou wel. Ik had wel eigenlijk even voor mosterd moeten vragen. Ja, maar volgens mij. Ja. Maar ik had er helemaal nergens in staan. Nee. Oké. Ik ben echt benieuwd hiernaar. Nou, gewoon echt een bitterbal. Ik vind het echt wel lekker. Ja, ja, het is gewoon een bitterbal. Het is gewoon een bitterbal, ja. En in principe moet het ook zijn, hè? Mm-hmm. Ja, ik vind het wel echt lekker. Ja, het is wel leuk dat ze ook steeds meer van die snackdingen doen. Mm-hmm. Omdat heel veel mensen natuurlijk ook gewoon even een snelle snack komen halen in principe. En niet dan een hele burger willen. Nou ga ik ook even die chili mayo proberen. Ja, het is wel echt een volle bak, hoor. Ja, het is wel echt veel. Joep heeft zijn eigen mooie bakje gecreëerd. Ja. Pas netjes alles in. Oké, ik ga even proberen zo'n kipnugget met deze chili mayo. Maar ik kan me herinneren dat ik die echt heel pittig vond. Ja, volgens mij zijn ze echt. Hij is wel best pittig.
Ja. Ja, hij is wel best pittig, maar ik vind het wel lekker. Ik hou er wel van. Ik vind het wel echt lekker. Zo. Ja, ik vind hem wel echt iets te pittig eigenlijk. Ja. Maar jij kunt er beter tegen dan ik. Oh, ja, ik vind wel, nog een frietsaus. Ik kan het zeggen, ik had echt. We hebben wel te veel besteld, ja. Dat we 3 frietsausjes hadden. Ja, we hebben wel te veel besteld, maar ja, dat maakt niet uit. Maar we hebben dus ook zo'n... Homestyle crispy chicken. Een homestyle crispy chicken. Of heette die? Ja, een homestyle. Nee, hij heette homestyle crispy chicken. Ja. Ik zei het ook verkeerd bij het bestellen. Ja, ja. Ik dacht dat die maestro heette, maar dat was een andere. Dat was weer een andere, ja. Ja, ik hou het ook allemaal niet echt meer bij. Maar op deze burger zit volgens mij dus ook van die chili mayonaise die jij ook daar hebt. Die is ook altijd best wel pittig. Volgens mij ook. En eigenlijk wilden we allebei een burger nemen, maar we dachten het is wel leuk om ook even die bitterbal te proeven. Nieuws uit te proberen. Ja. Anders was het echt veel geweest. Ja. Want na zo'n burgermenu zit je altijd best wel goed vol. En als je dan ook nog eens daar hadden we echt niet 20 snacks erbij krijgt, dat is het echt wel veel. En we gaan dus ook weer vragen beantwoorden. Alleen we hebben echt nog vragen over van de vorige Q&A. Ja. We krijgen ook heel veel vragen altijd onder de video's. En nu heb ik dus ook weer in de... Dit is voor de eerste keer dat ik dit heb gedaan. Op YouTube kan je zo'n post plaatsen. Ja, zo'n story. Ja, toch? En daar hebben we ook... Nee, dit is niet eens een story, dit is wel iets anders. Ja, je hebt heel veel dingen. Ik weet allemaal niet hoe dat werkt. Dit heet gewoon echt een post. Okay. En daar hebben we dus ook alweer best wel veel vragen op. Dus we gaan gewoon van alles wat doen. We gaan een beetje alles door elkaar doen. Ja. En dan hopen gewoon dat we veel kunnen beantwoorden. Oké, de eerste vraag, die is gelijk best wel toepasselijk. Mm-hmm. Is van Lorraine. Volgens mij spreek ik het goed uit. Sorry anders. Wat is jullie favoriete eten bij de McDonald's? Ja, ik denk die. Van de burgers echt deze. Ja, die. Dus de homestyle crispy chicken. Maar ik vind ook een McRoquette altijd heel lekker. Ja, daar ben ik iets minder fan van. Vind ik ook altijd lekker. En kipnuggets ook altijd. Ja, zeker. Ja. En ik vind een McFlurry met karamelsaus en Oreo ook echt lekker. Ik met M&M's. Ja, ik vond die Twix en stroopwafel die ze hadden, die vond ik het lekkerst altijd. Mm-hmm. Alleen die hebben ze niet meer. Ja. Klopt, ja. Breng het terug, McDonald's. Nou, stroopwafel hadden ze dus wel in Amerika, toch? Klopt, ja. Heel apart eigenlijk. Mm-hmm. Dat je dan iets Nederlands in Amerika hebt, wat ze niet eens in Nederland hebben. Maar ja. Dan is de volgende vraag van Luna. En die vraagt in welke stad wij zouden willen wonen als we later samen gaan wonen. Oeh. Ja, dat is een goede vraag. Vind ik moeilijk. Die hebben we volgens mij al lang, heel lang geleden een keer beantwoord dat we het eigenlijk ook gewoon niet echt wisten. Ja, omdat we ze toen ook zeiden van ja, we zouden eigenlijk niet echt in Nijmegen willen wonen, waar we studeren. Nee. Ik hoef ook eigenlijk niet eens per se echt in een grote stad te wonen. Ja, ik vind bijvoorbeeld Amsterdam zo vind ik een hele leuke stad, maar ik weet niet of ik er altijd echt zou willen wonen. Ik weet ook niet of ik daar heel vrolijk ga worden. Nee. Niet helemaal mijn ding. Maar ik vind het wel gezellig. Ja, nee, het is zeker een leuke stad leuk om als je naartoe te gaan. S'avonds ook gewoon allemaal dingen om je heen hebt. Nou, het is vooral leuk aan een grotere stad is dat er altijd iets te doen is. Ja, precies. Dat lijkt me wel leuk. Maar op dit moment, ik vind het heel lastig. Want ik vind bijvoorbeeld Eindhoven, zo vind ik ook leuk. Ja, zijn wel leuke steden. Maar ja, hier heb je ook allemaal je vrienden en zo. Dus ik denk dat je toch ook snel wel blijft op de plek waar je woont. Ja, dus ik zou liever hier een beetje in de buurt willen blijven. Ja. Dus. Of echt op Bali. Of echt naar zo'n heel vet land of zo. Maar dan meer als soort van periode, niet als vast, niet, zou ik zeggen. Vast wonen. Nee, nee. Toch is daar allemaal ook minder goed geregeld als je eenmaal echt langere tijd moet blijven. Mm-hmm. De volgende vraag is van Mirte en die vraagt wat onze droomvakantie is. Ja, ik weet het wel. Naar de Malediven, denk ik. Of naar Bora Bora of zo. Ja, Josie wil echt heel graag wel zo'n hutje op het water. En dan echt superblauw water en dat je er met zo'n glijbaan dan in kan. Volgens mij is dat het. Ja. Wat is jullie droomvakantie? Daar ben ik ook heel erg benieuwd naar. Nee, mij lijkt zo'n inderdaad Malediven en zo ook wel echt leuk. Mm-hmm. Puur ook omdat je daar heel gaaf kunt snorkelen en zo. Met allemaal haaien. En dat durf je dan niet waarschijnlijk. Vet. Nou, snorkelen wel. Duiken durf ik niet. Nee, oké. Maar daar hebben we ook nog nooit geprobeerd. Ik denk dat als je het probeert dat je het best prima vindt. Ik vind het denk ik heel eng. Ja, maar dan moet je gewoon even aan wennen. Mm-hmm. Kom maar goed, gaan we wel een keer doen, hè? Het is meer, ik vind het eng dat je niet even snel naar boven kan, even adem kan halen. Gewoon, ik ben zo bang dat die tank opeens stopt. Ja. En dat je gewoon geen adem hebt, of opeens die tank leeg is, of dat het slangetje niet meer werkt of zo. En dat het dan echt is, oké, je zit 10 meter onder de zeespiegel en je bent nu gewoon klaar. Zo moet zeggen, daar ben ik bang voor. Echt op vertrouwen dat alles goed werkt. Ja, en hallo, het gaat zo vaak goed bij mensen. Het moet makkelijk goed kunnen gaan, maar ja. Ik heb bijna nooit gehoord dat het echt fout gaat. Nee.
Zal ik mijn deur even openzetten? Het is warm, ja, hier. Het is warm. Het is zo warm, jongens. Het is... Hoe warm is het? Ja, volgens mij niet eens zo heel warm. Volgens mij 23 graden, maar het is echt in de auto hier. Als je een kwartiertje in de auto zit en je zit met z'n tweeën te praten, dan wordt het echt heel warm. Dus ik hoop dat jullie niet te veel last hebben van de... Van de warmte? Auto's bedoel ik. Nee, van het geluid. Niet van de warmte. Ik denk al. Ja. Oké. Okay. We hebben nog een vraag. Oh, ja. Wat ons favoriete vakantieland is. Die is net weer iets anders. Ja, favorieten waar we ooit geweest zijn is toch wel echt Bali voor mij, hoor. Ja. Dat vond ik echt... Ja, ik denk wel echt Bali, ja. Ja, zeker. Op de aardbevingen na. Op de aardbevingen na, ja. Dat was minder. Maar ik vond het wel een heel mooi land. Ja. En ook hele fijne mensen wonen daar. Ja. Dan vraagt Meerte, wat doen jullie voor sport? Nou, ik heb vroeger altijd gedanst en zo. En nu doe ik eigenlijk vooral fitness. Gewoon... Ja. Ja. En ik voetbal. Ik ga dan wel naar een nieuw voetbalteam na de zomer. En ik ga ook best nog wel eens naar de sportschool. Niet zo vaak als dat ik eigenlijk zou willen. Ja, maar ja, ook in deze periode is het gewoon heel lang lastig geweest. Nee, heel lang geweest. Is het niet. Ja. Ja, ze hebben wel bij mij bij de sportschool dat je op de parkeerplaats kan sporten. Bij mij niet. Bij mij is het gewoon echt lang dicht geweest. Ja. Tot bij jullie hebben ze ook niet echt een privé parkeerplaats. Nee. Daarom. Nee. Bij ons was het op zich wel goed geregeld. Alleen toch is buiten sporten. Ja, dat is chill. Was minder handig. Mm, ja, toen was het ook heel warm, toch? Mm-hmm. Ja, dan is het ook niet heel fijn. Ja, er waren echt die dagen dat het 30 graden was. En de zon die kwam er volop op. En dan was het meer gewoon een sauna dan een sportschool. Ja, precies. Ja. Dan vraagt Shaila, ik hoop dat ik het goed uitspreek, wat is jullie favoriete restaurant? Nou, ik moet zeggen, McDonald's. Nee, ik vind McDonald's heel lekker, maar dat vind ik niet echt een restaurant. Nee. Ja, het is wel een restaurant, maar dat is niet wat hier bedoeld wordt. We gaan er wel het vaakst naartoe. Even denken. Nou, ja. Even denken. Nou, wij gaan dus best wel vaak naar Monty Mag, omdat dat best wel... Prijs-kwaliteit verhouding is daar heel goed. Ja. Dus daar best wel... Je zit er best goedkoop, wel gewoon luxe te eten, maar het is niet zo heel duur. Het is niet heel duur. En we zijn er gisteren ook weer geweest, toevallig. Ja. Ja, is echt heel erg lekker. Echt een aanrader. Het zit hier in de buurt. Volgens mij zit het op 6 plekken. Ja, volgens mij 8 of 9 al. Ja, echt al zoveel. Ja. In Rosmalen, Os... ik weet het allemaal niet. Ik weet het echt. Ik weet niet precies, maar in ieder geval best veel plekken. Ja, en verder, wij vinden tapas heel erg lekker. Dus bijvoorbeeld de bodega vinden wij heel lekker. Of ja, ik vind... Best wel veel. Tapas vind ik leuk. Het is een leuke dat iedereen altijd iets heeft wat hij lekker vindt. Mm-hmm. En dat je ook gewoon... nog meer kunt bestellen als het op is. Gewoon lang zit ook. Ja. Ik vind uit eten inderdaad ook leuker als je gewoon echt... lang kan eten. De hele avond. Ja. Dan 2 of 3 uurtjes. Ja, precies. Oeh, ja, ik denk... Ja. Ja, ik denk dus of inderdaad Montima of gewoon inderdaad tapasrestaurant. En wij zijn toen naar Verzaan geweest. Dat vond ik ook echt heel leuk. Ja, Verzaan is ook echt heel erg goed. Maar ja, dat heeft nu een Michelinster. Ja, maar toen hadden wij 7 jaar. Ja. En dan proberen we altijd iets speciaals te doen. Ja. En we hadden eigenlijk bedacht dat we... elk jaar dat we langer hebben, dat we dan ook een gang meer doen. Dus bij 6 jaar 6 gangen, 7 jaar 7 gangen. Maar volgens mij... gelukt. Ja, vorig jaar was het wel gelukt dat we 7 gangen hadden. Maar dit jaar, 8 gangen, weet ik niet of dat gaat lukken. Nee, maar dat was dus Verzaan in Ravenstein, maar dat is dus best wel duur, want heeft nu dus een Michelinster. Ja, dat is echt voor de speciale gelegenheden. Ja. Dit is ook echt een leuke vraag van Lala Liane. Hoe zou je heten als je het andere geslacht was geworden? Ja, ik weet het. Als ik een jongen zou zijn, dan zou ik volgens mij Julian heten. Ja. Weet je hoe ik zou heten? Nee. Nee? Een van de K3'tjes. Ik snap niet hoe mijn ouders... Jawel! Hebben wij deze vraag niet al heel lang geleden een keer beantwoord? Weet ik niet. Hoe zou je heten dan? Christel. Oh ja, Christel, dat heb je wel ooit een keer... Ja, dat heb je een keer verteld. Ik weet niet meer. Wanneer jij wist dat wel gewoon. Oh, dat was ik echt vergeten. Dat was ik helemaal vergeten. Ja. Was het ook echt na K3 vernoemd? Of? Nee, maar volgens mij bestond dat toen. Nee, dat denk ik trouwens niet. Nee. En zij heeft nog een vraag gesteld. Namelijk, wat is jullie mening over vaccinaties? Oh. Dat is best een serieuze vraag. Ja. Nee, ik ben zelf wel voor vaccinaties en ik zou het zelf ook gewoon doen. Ja. Omdat ik toch wel denk dat er meer positieve dingen aan zijn dan negatieve dingen. Ja, precies. Maar het blijft natuurlijk iedereen's eigen keuze. Het blijft iedereen's eigen keuze, maar ik ben er wel voor. Ja. Omdat ik het wel in geloof dat het je wel
beter kan maken. Ja. Ja. Ik vind het lastig. Ik vind het, nou, is, het blijft iedereen's eigen keus. Als je gewoon kijkt naar hoe de ziektes op sommige plekken gaan, mm-hmm, dan kun je wel zien dat vaccinaties ervoor hebben gezorgd dat heel veel ziektes gewoon heel veel minder zijn geworden. Ja. Ja, precies. Ik vind het wel belangrijk. Maar ik snap ook wel dat andere mensen andere gedachten over kunnen hebben. Ja, volgens mij zijn de meeste mensen bang dat het... kijk, volgens mij gelooft iedereen wel dat het werkt tegen de ziektes. Of bijna iedereen. Mm-hmm. Alleen zijn ze bang dat er nog meer negatieve bijwerkingen ook bij, zijn. Ja. Dat is volgens mij het grootste probleem. Oké, ik heb even de deur dicht gedaan, want het is nu een beetje minder. Maar nee, ja, ik vind het dus wel echt... Waar waren wij eigenlijk? Vaccinaties. Oh ja. Ja, ik ben er wel echt voor. Maar ja, ik hoop ook gewoon dat ze snel iets voor corona hebben. Dat zou wel fijn zijn. Dat zou wel fijn zijn, want... Ik denk dat dat een beetje de enige echte oplossing gaat zijn. Ik zag trouwens nog een vraag die heel toepasselijk is bij deze. Oh. Van Madonna, wanneer gokken jullie dat het coronavirus voorbij zal zijn? Nou, ik hoop heel snel. Ik hoop echt heel snel, maar ik... Ja. Ik ben er bang voor. Nou ja... Ja, het ging best wel goed overal, alleen ik heb het idee dat het nu wel slechter gaat. Ja, de afgelopen paar weken is het weer de verkeerde kant op aan het gaan. Dus ik ben benieuwd of dat de komende weken nog zo doorgaat. Anders dan gaat het denk ik wel weer meer dicht en zo. Ik hoop echt dat het heel snel voorbij is, want ja. Maar ja, niemand kan er iets voor zeggen. Nee. Ik heb hier ook nog wel een vraag die er nog wel goed bij past. Oké. Want iemand die vraagt of wij dit jaar nog op vakantie gaan. Wat onze vakantieplannen zijn. Hele leuke vraag. Wij hebben onze vakantie af moeten zeggen. Mm-hmm. Want we zouden een maand naar Bali gaan. Nou ja. En ik had er echt best wel veel zin in. Maar ja, dat gaat nou niet. Want op Indonesië is bijna alles gewoon nog dicht. Mm-hmm. En we komen het land niet binnen. En het zou ook niet heel verstandig zijn, denk ik, om daar nou te zijn. Nee, dat denk ik ook niet. Echt heel erg jammer. Een paar maanden geleden dachten we, misschien kunnen we dan ergens in Europa. Ja, even kijken wat de alternatieven zijn. Maar ik ben benieuwd of dat nog wel gaat lukken, want ik vind het een beetje eng om iets te boeken op dit moment. Want je weet gewoon niet, we zitten al met heel veel vouchers en zo, en je weet gewoon niet of het kan. Ja, ik wil niet nog meer vouchers. En ik wil ook niet als je in zo'n gebied komt dat je teruggehaald moet gaan worden. Daar heb ik echt geen zin in. En we weten ook überhaupt niet of alle vliegtuigen dan wel weer gaan. Ja, daarom. Dat hoeft allemaal wel, maar ja. Dus we gaan gewoon, de planning voor dit jaar is om nog even een paar weken af te wachten. Ja, en dan gaan we kijken of we... En dan gaan we gewoon kijken of we last minute iets kunnen boeken. Ja, en anders gewoon in Nederland of zo. Ja. Ja. Maar ja, het is wel jammer, omdat we juist een grote reis gepland hadden en dat het dan uiteindelijk iets minder groots gaat worden. Ja, maar ja, het is niet anders. Ik hoop maar dat het wel snel allemaal... Ik ben al lang heel erg blij dat we ons in de families... Tot nu toe echt gewoon qua corona gerelateerd helemaal goed is gegaan. Dat nog niemand ziek is, niemand, daar mag je al heel blij mee zijn. Je mag eigenlijk ook niet klagen als je gewoon gezond bent en zo. Maar het is wel vervelend allemaal. Het zijn echt heel veel vragen, jongens. Ja, het komt gewoon echt heel snel binnen. Het komt heel snel binnen, ja. Oh, ze zijn nu al verdubbeld. Net ten opzichte van 5 minuten geleden, ja. Deze is wel leuk. Mm-hmm. Mag trouwens de deur weer even open. Ja, hij was open, jongens. Warm. Het is veel te warm. Ja. Wat is jullie duurste aankoop ooit? Ja, ik denk dat we dan weer Bali moeten zeggen. Ja, maar je zei, een vakantie vind ik niet echt een aankoop. Oké. Wat was het duurste echte product dat jij gekocht hebt? Ja, ik denk dan toch mijn telefoon. Oh ja, tuurlijk. Ja, ik zit te twijfelen. Wat is een dure aankoop? Ja, ik denk toch wel echt mijn telefoon. Ja. Ja, en ik denk... Denk ik. Bij mij de drone, denk ik. Ook niet de telefoon dan? Nee, want ik heb... Ja, mijn abonnement. Oh ja. Ik heb nu zoveel in één keer betaald. Ja. Nee, het meeste wat ik ooit echt afgerekend heb, is wel voor de drone. Ja. Yes. Maar goed. Ik heb echt het gevoel dat we dingen vergeten. Nee, ja. Wij hebben zelf geen auto's gekocht of zo, dus... Nee, of geen huis. Nee. Ja, dan is dat je duurste aankoop, denk ik. Maar, ja. Oh. Ja, ik doe kipnugget met frietsaus. Dat is lekker, kipnugget met frietsaus. Jawel, dat is wel lekker. Een kipnugget met frietsaus is echt wel lekker. Dat is in ieder geval niet de bedoeling. Mag ik de barbecue saus? Ja. Ik vind kipnugget met saus altijd lekker. Ja, dat klopt. Ze zijn nog steeds wel lekker. Maar ik had verwacht dat het zoet-zuur was. Ik had niet gezien dat ik hem in de frietsaus dipte. Welke chips eten wij het liefst? Paprika of naturel? Bij mij lukt het echt aan de dag. Ja, ik wou net hetzelfde zeggen. Ja. Ligt aan het moment. Mm-hmm. Soms
heb ik gewoon, over het algemeen is wel paprika bij mij. Mm-hmm. Maar ik heb sommige momenten dat ik niet zoveel zin heb in paprika en dan pak ik naturel. Ja. Maar klopt. Het is eigenlijk nooit zo dat ik naturel wil pakken en dan denk van, oh, ik heb niet zo zin in naturel, dus ik pak maar paprika. Snap je wat ik Dit bedoel? Werd echt heel snel heel ingewikkeld. Nee. Ik pak in principe altijd paprika, ja. Alleen soms wil ik dan naturel. Oké. Okay. Maar andersom nooit. Oké. Okay. Ja. Het is vakantie, dit is te veel nadenken. Oké, okay, dan gaan we even door met deze vragen. Oh, Senna vraagt hoe gaat het met jullie? Zo lief, dat vind ik altijd zo lief. Ja. Nou, met ons gaat het goed, behalve dat dus waarschijnlijk de vakantie dan niet... Ja. Ja, Joep moet nou tot en met 12 augustus nog voor tentamens leren. Ja, dat is een beetje balen. Ja, en ik denk dus dat onze vakantie dit jaar niet echt iets gaat worden. Maar ja. Nee, ik ben er bang voor. Maar verder wel alles goed, gelukkig. Oh, deze van Sophie de Leeuw. Nooit meer vraag voor Joyce. Nooit meer haar wassen of nooit meer borstelen? Ik zou dan gaan... Nou, ik zou nu zeggen... Nooit meer borstelen, want ik wil wel liefst schoon haar. Ja. Maar er zijn dus heel veel mensen tegenwoordig ja, die het nooit meer wassen. Ze zeggen toch dat als je... Dat het helemaal niet gezond is eigenlijk. Als je het een week of drie niet meer wast of zo... Daarna is het over. Daarna, dat het dan gewoon ja. best wel normaal wordt. Daarna houd je haar... zelf in balans of zo. Ja. Maar ja, je moet toch soms wel wassen als je gewoon echt vies bent geworden. Als er allemaal zand in zit of zo. Ja. Dus dat is wel een dingetje. Oeh, ik vind het heel lastig. Ja. Maar ja, als je het nooit meer... Maar als je natuurlijk gaat zwemmen, dan wordt je haar ook nat. Dus dan zou je het zo kunnen oplossen dat je dan alsnog ja. een soort van... Je was dan niet met shampoo, maar je was dan nee. alsnog een soort van je haar. Ja. Je maakt je haar in ieder geval wel nat. Mhm. Ja. Dan, hoe heten jullie van achternaam? Nou, ik heet gewoon Joyce Rikke, hoe gewoon mijn kanaal ook heet, ja. ja. En ik heet Joep Mander. Ja. ja. Oh, dit is ook leuk. Favoriet YouTuber. Oh, ik heb heel veel mensen die ik leuk vind, maar ook Nederlanders, maar ook heel veel buitenlandse kanalen vind ik heel leuk. Nou, wat ik altijd heel leuk vond om te kijken, is... nou ben ik benieuwd wat er nu... Ja, dat heet Primitive Technology en dat is zo'n man en die heeft nog nooit een woord gezegd. Wat zit je nou te lachen? Nee, ik weet wie er is toch? Ja, ik vond het altijd best ja, leuk. Ja, nee, ik keek mee hè. Ik vond het ook leuk. Ik keek altijd mee. Maar hij woont in Australië en die ging dan ergens de jungle oerwoud in. En dan ging hij gewoon een beetje hutten zitten bouwen en zo. Mm-hmm. En allemaal dat soort dingen. Maar volgens mij is een terreintje in die wolfsbranden afgefikt. Oh. Hij heeft in ieder geval echt al een jaar geen video's meer geplaatst. Dus of hij is gestopt, of het is afgebrand. Kan jij dan niet zo'n kanaal gaan maken? Ja, dan moeten we hier eerst een jungle hebben. Ik kan hier moeilijk gaan zitten. Ik zit hier, het is super koud en het regent weer. Ja, dat is waar. Daar staat het lekker weer. Ja. Ik denk ook niet dat ze in Nederland zo blij gaan worden als ik... overal midden in de bossen gekke hutten gaan bouwen en bomen om gaan zagen en zo. Nee, dat denk ik ook niet. Denk dan dat ik na een tijdje weggewerkt word. Oh, dit is ook leuk. Als jullie morgenochtend naar een onbewoond eiland gaan en jullie mochten nog maar drie dingen eten daar, wat zou dat dan zijn? PS, heel veel zin in de video. Oh, ging ik morgen maar naar een onbewoond eiland? Ja, was het maar of nee. Was er, drie dingen om te eten. Ja. Ja, bij mij sowieso wel friet ook. Ja, bij jou wel. Ik denk friet, sushi, maar dan, ik denk dat we wel echt eentje moeten kiezen. Dus ik denk dat ik dan voor sushi epi tempura ga met de garnaal. Mm-hmm. En, ik had ze in mijn hoofd en dan ben ik het vergeten. Oké, wat nog meer? Wel, oh ja, een pasta. Ja, ik zou ook voor pasta's gaan, puur omdat dat ook makkelijk te maken is. Maar er is wel één ding, het is alleen maar avondeten, wil ik nu zeggen. Ja. Misschien is het beter om ook iets... Om gewoon brood te zeggen. Mm-hmm. Ja, brood zonder beleg is ook zo. Of yoghurt. Soja yoghurt kan ik niet missen. Echt wel. Jawel, maar... Je hebt echt wel liever friet dan soja yoghurt. Ja, tuurlijk, maar dat is toch niet gezond? Als je de hele dag eet, ben je er ook klaar mee. Dat klopt. Ja, ik denk dat je als je maar drie dingen mag eten, dat je dan na een tijdje met alles klaar bent. Ja. Maar in ieder geval, ik zou ook voor sushi gaan. En voor pasta. En niet voor friet. Anders. Oh, anders. Ik weet niet, ik vind soms pizza lekkerder dan friet. Ja, snap ik. Snap ik. Ik hou ook steeds meer van pizza. Ja, met pizza kun je ook meer variëren. Mm-hmm. Ja. Dus. Ja. Maar ik zou geen zin hebben om het elke dag zelf te moeten klaarmaken. Nee.
Maar het eten is ondertussen echt bijna op. En we hebben al heel veel vragen beantwoord. Ik denk dat het alweer heel lang gaat worden. Dus we gaan het hier ook afsluiten. In ieder geval heel erg bedankt voor alle leuke vragen. Want anders zouden we hier ook zitten zonder dat we iets te vertellen hebben. Ja, dus heel erg bedankt. Ik vind het leuk dat er zoveel mensen creatieve vragen bedenken. Ja. En wil je de volgende keer ook meer meedoen met vragen stellen? Ik doe best wel vaak op Insta een poll. Dus daar kan je altijd vragen stellen. Nu had ik dan zo'n post gedaan op YouTube, of je kan me altijd DM'en of onder andere video's. Ik zie het op zich wel altijd. De meeste vragen die onthouden we ook wel als je ze gewoon ergens stelt. Zeker, dus dat kan altijd. Dan hoop ik in ieder geval dat jullie deze video leuk vonden. Doe dan ook zeker even een duimpje omhoog. En wil je me abonneren, vergeet dan ook niet een belletje aan te zetten. En dan hoop ik je de volgende keer weer te zien. Doei!